Goedemorgen alla. Ik ga verder komen om je verder op te zetten, om je verder ver. Hij is van Marjoland en die is een van de pioniers hier in Bolivien. En zo niet zeer vragen, waar je zo'n verder kan, om deze geschichten te horen, wat in de eerste jaren met de Mennoniten in Bolivien geworden is. So, ik freue mich hier toe en ik hoop je dan ook. Die zijn einige mensen die interessiert geschichten van hier allemaal en einige die geven ons Nussraum. Maar ik geloof, die worden Nussraum geven en ik geloof, die zullen de aanstelling een beetje ändern. Ik geloof, dat is een leerbaan, wat we gaan leren van onze oudere mensen, wat als pioniers gaan aangevangen. Niet maar bloß een leer. Ik geloof, die trafen een eer, wat we eenmaal nemen, zo hou je weer plus nog einmal gehad. Daar is er veel schweit en troon, als dat wat hier gekomen. En zo, dat zal zijn, dat is een beetje fair. Dat is van Marjoland, dat is hier met zijn fruithoop. En zo, we worden ons wat van de geschichten vertellen van Irschama. Zo, we gaan hier wat bilden. En zo, die zijn aan 54. Erst zijn de eerste Mal, wat Mennoniten zijn, naar Bolivien gekomen. Zo, ongeveer, worst du ons mal een klein beetje erklären, wer waren de ganz eerste Mennoniten hier in Bolivien? Ik geloof dat wat zijn, probeer mal te reden, man. Ja, dat? Ja, schaf. We waren 8 families, we trokken uitgangs. Moord trok we van Loma Plata weg. In Bolivien. Zo, maar er waren nog wat families wat er nog een klein beetje verder nog trokken, niet zo? Oh ja. Ja, dat weer de Fernhammer, die van Philadelphia. Zo, zijn hier lied van Fernham, Philadelphia? Stoor maar weer op, dit wil ik zeggen. Dat zijn, nu reden we van juni, ik weet niet ver allen, maar van juni kolonie, kan je wat terug doorzaten. En zo, wanneer we hier wat aardig zijn, maar eenmaal dan kan je ons looduit, kan je ons ook denken houden, dan worden we er nog heel voor doorschrijven, dat we het voor next maal eens beter weten. Zo, Peter, ik kwam aan de 54, kwamen we hier van ongeveer hoeveel families worden zijn geweest? 8 families. 8 families, had je eerst een van de noemen om denk je gewoon? Ja, er waren Peter Rampels en Nicolas Streeter en Jacob Wiense. Kan je eerst een van deze lied? Ja. Zo, je zijn bekend met de families, ja? Dat is je. Die wonen in Bolivie, je woont in Paraguay, hoe word je dat gaan, niet? Bij de jaren en dan weer naar Balmond. Zo, en dan kwam du. Wat we die alle wens doen in Bolivien kwam? Ik ben 7 jaar. Zijn we 7 jaar oud? Stel je maar aan. Denk je maar daar, je 7 jaar oud, kwam hij met zijn ouderen toe. Maar dat niet alle wat stemmen, wat ik je wil zeggen, dat is... Had niet alles behouden. Wel, die weten dat wij. Die waren die... die zijn alle jongers, du best. So, we waren niet goed dat verhouden. Dat is niet slim. Niet slim. So, die waren wat delegaten worden van jullie van Loma Plata. Die was van Loma Plata, ze gaan je tragen. Ja, mijn ouderen en mijn vader en dan een tjoe Duitse, dat waren de delegaten. En zo, je trokken weg van Paraguay aan de 57, stemt dat? Ja. En zo, je kwam, vertel ons een klein beetje van deze reis. En zo, moet je er met aan denken, dat we 7 jaar zo jong, dat we op deze reis. Stel je mal als 7 jaar, wat is je opvallend te die tijd? Zo, vertel ons wel een beetje van de geschichte. En nu, van de 57, maar nu wat... Dat zal een stukje gaan. Ja, dat zal een stukje gaan. Eerst een beetje wat verlaagd, maar eenmaal. Maar dat is een schwappe je aan, zo ik weet dat. Nou, we komen hier aan op 4 april. En ja, er waren veel families. 8 families. En zo, die ouderen werden gemaakt. En zo, die vertelden me dat die voordat we 50 jaar oud. Ja, de nächste dag weer de 50. Dat weer dan al een oude mens. We zijn vandaag nog te jong. Ah ja, zo. Ja. So, dat wir ook Peter Fair, so hart je mal her. Dat wir de oude Peter Fair, dat zijn nu de jonge Peter Fair.
En zo vertel ze ons een beetje van de reis. Ik stel me voor, ik zag hier van jou een paar lieden komen, die hadden een fijne koren wie een Audi. Had je zo'n koren als dat, ben je kwam? Det var väl då någon sångdekor vad vi dan hadden. Zit je dit nog een Audi, of een Mercedes, of er zo wat? Eerste model, hè? Ja, dat is trak hoe we dan met luis voeren. En aan de rechterkant, dat is ja, toch dat had ik nog een brug, maar dat we daar zeer slag. So dat is niet een zeer klaar beeld, maar ik geloof dat je gewoon een zeer klare dag, nee? Nee, ik denk dat we die zelf voor dat terug aan sto even als Kenia, we zullen niet alle met voor, wanneer het eenmaal omstelt dan. We door even. En zo die drukjunt, noem je het endlich aan morgen, drukjunt te even. Ja. Dat we hem bij de rampel. Wanneer ik raak behuilen heb, we bij Camacho, dat door blijven nach, dat van jou had dat Mariscales de Caribia. En dan ging dat dan weer wat de grenspolitie en ook wat de grensstein. So die politie die weer in de dan al. Ik dacht die weer in de nu mal. Het laatste jaar je was. So die vertel ons de weer net hoe je gewoon stel je houden weer in Indiana gaan je komen. Wat herinner je daarvan? Door we komen als we door eenmaal door nachblijven, dan blijf op een stap op een berg. Dan komen die draadje Bolivien niet die in de andere. Weer zeer aanhullend. En dan gaf ons valt die door te eten en dan gingen ze dan waar. De nächste dag morgens dan waren we dan weer die daar waren. Ah ja, die hadden eten met zo. Ja, dan wilden die maar die waren niet gefährlich aan nee. Aber weer zeer slag aan te zijn. En dat kan dat niet, nee? No. En dan besonders van 7 jaar jong, dat is Indianer, dat moet gaan bekrultje lopen, nee? Ja, met hem angst krijgen. En zo, die vertelt hier van dit straks ik voor even de brug even, mij zit die brug met aunjekomen. Hoeveel van de andere bruggen weer? Hoeveel bruggen weer er dan nog? Ja, 2 stuk denk ik. Want eind weer de Rio Grande, doordat we met een prom hier krijgen. Die was voor. En zo. En de andere had ik vergeten waar die. Maar die andere riviers die weer geen bruggen hadden, moest alle weer met een lam of met een prom even je voor. Ja. En zo, je weer naar de vertelt me, je weer naar de firetrucks, stemt dat? Ja. En dan dat we gingen wijs aanloden op 3. Ik weet niet waarom of wat. Nou, dat schoft hij wel. Want die schroot aanzaken is, wanneer je met doelstukken is, dan kost ze mij maar met mij aan. Ja. En zo dat schoft met trucks, leef ik ook zo staat. Dat had vielleicht een trouble met einem gewas. Ik weet niet wat er was, dat krijg was. Maar die weer te go de laatste uur, was 3 trucks voor de aankwam. Met 5 voor je los en 3 trucks kwamen hier aan. En zo bij Villamont is nu weer al in Bolivien. En daar weer ook de autoridades, of de politie weer daar ook. Wat deed je met die? Ja, daar weer die niet. Die weer bij Pilcomayo-fluss. Oké. Daar weer die. En zo, bij mij is het dat zo dat jullie mamas die hadden alle een deel keuken gebakt. Die waren door mensen weer wat je in hem land aanleiden zijn dingen als dat je no zijn deden dat je hadden de keuken voor die niet zo. Ja, die waren dan beschonken. We moesten nog leren bij in zijn waag ook nog. Zo, die zijn alle bekend. Dat weet van Bolivie zijn bekend, wo je in Santa Cruz zijn steden, dat zijn teacher. Die hebben de keuken en keizer, niet zo? Dat is niet wat nieuws. Dat is niet wat nieuws. Dat deden die dan al. Gaan die dat aangevierd. En dat doen die Mennoniten nog helemaal daarbij. Maar dan hadden ze die wagen gegeven, nu doen ze die verkeerd. Dat heeft je geändert. En wie dat in Villamont is daar weer nog een tante die gaf allem eten. Alles onkas en wat allemaal die neidigt ons even door te blijven, even nacht, en dan gaf die allem eten.
En dat zo, kost niks. Dat. zo wanneer er 8 families waren, er hoeveel personen worden er zijn geweest? Van ongeveer, wordt 40 zijn er geweest, of wordt het zijn 50 geweest? 8 mal 4. 40 vielleicht. Zo van ongeveer 40 in deze moment, die heeft je een ovenkast gegeven, en dan de nächste dag nog frühstück. Ja. Zo, dat is een goedmijn mondje geweest, nee? Aber ja, sehr welkom hier wieder, sehr. Zo van, wanneer jij moest waren voor trafen, nee? Eenmaal denk ik zo, eenmaal mensen hebben het zo beïnvloed, en zo'n grote zin en indruk geweest, dat we weten niet op eenmaal, we erkennen dat maar jaren later, wat van grote zin dat is geweest. Zo, en ik wens me eenmaal, ik kon wat van die mensen van zoveel jaren terug, dat nu kan het je nog dankzij zijn. Dan had je er vielleicht ook dankzij gezegd. Maar nu wordt het dankzij $1 van wat komt niet zo. En die wordt almost al niet leven, dat weet ik niet. Maar, Nou, ziemlich zeggen, die wordt niet leven. dat weet je niet. Maar, Maar dat kan je worden. Ja, dat kan je. En zo, je kwam hier naar this Pilcomayo Rifa, de Villamontes. En die vertelde, ze hadden je daar Steinert opgelezen. ja, ik ken ja die, dan de niet hier een paar weken weer in Steinen aan los, wie zo stroom Steinen hopen. Zie, dat is wat jij wordt nou. Dat had weer niet Steiner gemaakt. We hadden ja al de Steiner, dat begon je er bloos boven, hè? En zo, dat had die Steiner, dat heb je opvalt, die hadden die stromen Steiner gezegd. En zo, die waag, je weer nog niet gewend aan een boy voor, niet zo? No. En zo hier voor je dat je boy dacht, dat moet ook zijn een grote indruk geweest voor die, niet zo? Aber ja, En zo, dan de boy die dan kan zeer stroom zijn. wie stunden verder, hing je am Bachse bei uns verder, tam alles bekijken. So wenn sie bei den Rio Grande kommt zum Beispiel, und so, hier kommen sie groß rauf von dem Rio. Wie lange die je dort alle Taubert von einer Seite bei der anderen kommen? Dat is me niet zertig gebleven, dat kan ik niet zeggen. Aber das hat wenigstens einen halben Tag gedauert, ne? Da kommt das ein Tag auf einmal nach. Ja, maar die zijn toch niet zo, ja breit als het toen niet als het hier is. See, de Rio Grande ist nicht hier bei Palas, das ist der Rio Grande, wo dort, wo hat die steht, wo je dort neben Rio Grande fahren, wir weiter noch mal schwimmen. Aber dat wo je dat Nu neben is je kommt. dan een brugje, wat niet, maar dan. Ja. En zo, ik stel me voor, die moeten jeder small gaan en terug zijn voor een fijn trok op eenmaal. Ah ja, ja. En zo, die zijn 3 maal gaan terug voor en dan moet dan stut je was. Ja. En zo dan, met de tijd kom je bij Santa Cruz. Zo moest je je door aangeven bij de Ja, onmalen daar bij de. officialis. Ja. En zo, dat stel ik me voor, dat heeft ook, wanneer ik Bolivianische papierarbeid ga, dan wordt dat ook zijn tijd gebruikt gaan, niet zo. Oh ja, dat wordt dan vielleicht nog een beste bieden geschaft aan als van deur en dan. Ja, er wordt vielleicht niet ganz zoveel corruptie zijn geweest, nog niet. Dat Dan weer dat, weer dat zei niet dat de mensen niet dat maar dan komen. Nou ja. En zo, bij de mensen die vreden zich verjunt van je aan het Oh ja, we kunnen veel meer aanvangen aan Santa Cruz als het van Duitsland. Nou ja. En zo dat, zo dan, aber wenn je bij Santa Cruz wären, dan voer je nog door wo je aanzielen Ja, wil. dan voeren we door naar Chorowi, dat is de meeste dan dat Chana. Chorowi. Dan namen we door aan Canadese eind en So die jene Delegaten, dus die Foda en deze andere lied, die hadden dat land weer al gekauft, oder wens aangehandeld. ja, dat weer, ja. En zo dan trok je door op dat land naar. En zo hier hebben we een beeld, dat is die familie. En vertel ons mal, wat bent u daar? Du bent de middelste daar met de witte haar, ne? Wat hè? Die bent de middelste hier met de witte haar, ja. stemt dat? Ja. En zo, die haar, die zit het nog waren meesters, wat het eerst allemaal deden. En zo, die zijn al waren met licht in je Vaak al waren aan terug te komen door haar. Ja, die zitten al waren meesters, wat die door deed. Maar vertel ons maar een klein beetje van dit huis, dit Dit is gebied. het immigrantenhuis waar we dan alle neemtraken. Zo dat alle 8 families. naast het immigrantenhuis. Ja. Maar dat huis dat weer de gebied van de persoon waar het landje in had, Ja. dat weer een boomwolvormen, Ja. snap dat? En zo dat weer wat land weer erop.
gemerkt, Ja. wat aangemerkt. Ja, wie wat Pampa oder wie auch immer was nicht gerodet, ja. En so, die hadden dit huis wat daar stond daarboven. En so, je kwam daar aan met 8 families. Wo leidt zich je woning uit, de eerste aantal weken of maanden? Het weer door zeer drak en zeer daarheen alle wie. Of met al die mensen door niet. Maar het eerste zijn we woonden op dat eng en de oren daar woonden op dat andere eng en de andere dan nog twersen. En dan hadden die dan nog kleine huizen voor ihre arbeider. En daar woonde ook nog weer bij. So, dat wordt niks aan, weer niet eieren, weer er niet bij. Oh, aber nicht. Nou, dat dacht ik me zo. Beide kommen von bitte. Ja, nee. Was de fans opmerken dort. En ik stel me voor, die banjos, die weer nog niet met bus optreden, hij het woord uit de Rutschheim. Oh, no, dat ja. Sehr pras wie dat. Aber Gott sei Dank, dat hij ons van de 57 wat van die beschützt en So. wir noch niemals in Trouble gekommen mehr und will ich auch noch halten. Dat is alles sehr gut. So, du vertelt me, wenn sie da weer aangekomen, wenn sie hadden 1000 kilometer gereisd. En 1000 kilometer dat tijd weer zeer veel, maar ja, 14 jaar op reis geweest. Ja. En wenn sie da weer aangekomen, dan had je moet dankleider gezegd, niet zo. Of je had een dankleider gezegd. Ah ja, dan doen wir dann leider noch dat Gott uns so geführt hat, dass wir alle wieder gleich und gesund angekommen, ja. Zie, dit is het lied wat er nu van paar werd, dat is gevoerd, men, voordat gevoerd. En ik geloof, er gaan ook een dankgebed gezegd te werden. Maar ik geloof, jullie zingen en jullie gebeden, die zijn vielleicht een beetje bij je gekomen, als wat deze lied is, nee? Die haben das dann einen Tag. Ik wil jullie niet vragen. Wir haben 14 Jahre gedankt. Je had nog eenmaal 13 jaar tijd om dan. So, wir haben uns hier noch ein paar Mal von dieser, okay, hier wird dann top arbeiten dann hier. Und so Schweinschlachten wird dann auch top getan. So, wir wir hier noch ein paar Mal Bilder sein. Und later im Jahr kam noch einmal an dasselbe Jahr, dann kam noch einmal was Lied von Chaco, auch von Loma Plata, nicht so? Ja. Und so, aber du weißt nicht, wofür für mich Nee, ist. das wäre, weiß ich nicht. Aber Und so, die wären, ich glaube, das wäre ein Jahr als 8. in Bolivien was auch. So, das hat noch einmal, aber dann ist diese Kolonie erst entstanden von Kanadiensier ein. Das sind nicht in John Deere, wird es wohl nicht sein. Das ist nicht von der letzten Model, aber. Nichts von der letzten Model. Und so, hier kann ich sagen, das sind 2 Assen in ein Piet. Das sind mir alle taub. Man, da wird erst noch irgendwann was auf das schwierig schien. So, was ich hier sagen, diese Pionieros, die trifft endlich eine Ehe, ne? Ich kann mir nicht vorstellen. Und was da jeder planen? Kann ja, Sakharua. Sakharua wordt geplant. En zo, dat is ook, manche Mennoniten wordt nog niet voor Sakharua geplant. En Bolivien wordt veel Sakharua geplant, maar Plautdietsche weet ik niet. Ik weet niet. Nou, maar eenmaal twee. ik weet niet als dit nog de eerste zijn, maar er zijn Bolivianer, dat we aan snowboard door. Die liet mijn schwerer, wat er krijgt boven zetten voort. Die liet hem assen. En die merkt hem die Seelen op, dat we ganz onbekend in Bolivien. Die hadden bloß een stuk halt, wie die hier hadden een jachtboon, ja. Ja. En daar vrede zich zeer te. So, dat is dan la más moderno. De ganz nieuwste wat het in Bolivien dan geeft. Dat met assen, met zeelen, dat weer. En dan appeert het niet meer, ja. Dat is de technologie, dat baaste. En die grote trekkers wat die er hadden, nee. Ja, deze kant, dat is mijn vader en mijn broer, dat is ons eerste trekker wat we dan hadden, wie een kees. En dat andere, dat is een uur om kroon. Die komen dan krijg dat jaar bloß met loter. Oké. So, wat voor een soort trekker is dat? Doofbruin. Doofbruin. Kan je een doofbruin trekker? Zie je dat? Een paar wat het doen, ja. Dat is wirklich, dat is een naam, David Brown, dan zegt dat dan ziet. Ja, is vielleicht nog hoe een doofbruin wordt. Ik weet niet, als je een doofbruin bent. Als je een bruin bent. Een holwa. Zodat we die uurgroot voor wat is een buurt,
Nimmst du die hier an dann? Okay, als wir dem sind, überall vor Ort in Gebiet. Okay, vielleicht nicht. Dann bin ich wieder. Das sind Wörter, was die da brauchten, um Getreide führen. Der eine hat sogar gommene Räder. Und so, Peter, vertel ons maar wat hier in dit beeld en deze zee. Wat doe je daar? Ja, dat we kan dragen. Dat is een zaad. Dat we al een beetje moderne dragen wat we dan hadden. Eerst deden we dat aan met de hang met de wrang, maar nu wordt het al met een motor door, met de zaad. Zie, dat komt al wieder. Als je irgendwer bekomt met zo'n drager met de hand te draaien. Ja, er zijn nog meer aan dat je doen, ja. Aber ich stelle mir vor, je haben nicht, je Kornhaft nicht 7 Hektar gegeven, dass je so viel gedrascht haben mit der Hand. Das ist mir schwierig. Den Korn müssen wir alle auf eine Fleck aufschalen und aufschlüben und einmal das dort dann im Speckern entführen. Und so wird dann gedrascht mit Schlüben, schafft das nicht. Wir haben keine Draschmaschine. So, die mussten die Schlüben alle darauf genommen und alle durchgestanden. Nachher war das nicht mehr, dann hat wohl eine andere Draschmaschine, aber das schafft nicht, das dort. So, dat beeld in jaren zien, met die reden wat die daar aan hebben. Ja, het zijn halt een reden dat is mijn schwer, die heeft zich dem gebied. So, de buurt die reden en alles? Ja, plus van halt, ja. So, ik zie nog een beetje te jong, ik kan nog geen moment halt en reden hiervoor. Dat is ook schwierig. Maar allemaal, die zijn weer gekomen. Hier, deze lied hier aan deze kant, wer zijn dort? Dat is mijn schwer, mijn zuster, dat is het eerste huis wat hij doorbieden. En dat is nog een pionier. En dan is nog een vader van mij, dat is mijn onkel zijn zoon. Die leeft ook nog, maar die is meer splint. En die is al 90 jaar, die kan al niet veel wat meer. So, die is al een beetje aanlaag, maar die leeft nog. So, dat huis daar, is dat van bladtelen afgemeerd, of hoe is dat? Wat van de weg? Blijft later aangenaald aan een pols en dan dat peljes met vol bladjes. Vol bladjes met dan, ja. Oké. En dat dak? Dat is motorkoe. Zij bekomt met motorkoe. Irgendwer, motorkoe, dat is een palmblad. Dat is een palmboom, die heeft lange, zeer lange bladeren. Die zijn hier in deze omgeving, wassen die hier verwild. En zo daar gaan derken van te merken. Wo we dan woonden, daar we veel zijn. So, wo gefährlich ist das, wenn es brennt? Das ist nicht sehr gefährlich. Wir wären nur schon eine Range da, wie ein Bolivianer. Dann steckt ich da Stücklampe an auf uns. Dann fuhr das eben was ab den Jahren der Daten ab. Ai. Und dann deed die bei sehr klapper, dann kommen die Funken drauf. Das brennt nicht so leicht an. Aber Schalp brennt viel leichter an. Ja. Okay, dit is schelp. Wat meint schelp? Schalp, dat is een gras wat vielleicht so wat hoog. Dat is bloß Blätter. Okay, dit huis hier, dit is die Eltern wat er zijn. En ja, mijn Eltern, ja. En die hebben een dak, dat noemt zich schelp. Dat op Spanisch staat dat sujo. Sujo. Like, wie wird das alle Frauen? Zo'n had ik nog niet van je hier. En zo vertel ons maar een beetje waar die dit dak bieden. Dat zit zeer smaak, niet zo? Dit wordt een werstje genomen en met goed aan blad ingedrukt. En dan met het tubje gelegd. Dat blad naar onder, dan wordt het op een dak laten opgebakt. En dan blijft dat van boven, blijft het dan dat gras. En dan zo dat wordt dan helemaal bloos deze weg en op. Zo, dat is bloos gras wat je nog van de stap vangen. Ja. En dat is een gouden dak, dat sticht. Dat van onder is het bloos blad. Maar brennen dat ligt. Brennen dat ligt, nee. En twee amateurs, we hadden nog een schoorsteen en een halt over de bernen. En dan deed hij nog maar zich uitbrennen. En dan voer dat geluid, de vonken bovenuit, niet? Maar als het helemaal aangebrand had. Ja, mij giet zich dat er nog... Die aan de andere zijde, dat weer de andere... Oké, nu zijn we weer terug bij dit beeld. Jana die aan Jana kant, die hebben al een opgestaan met halt. En zo wat worden die door op een dak gaan opgedaan? Worden die ook gaan motorkoe, of worden die gaan al wat anderen opgedaan? Ik wil als vlees pannen. Zie, kan niet ganz. Uit dat belang. Like Plautdietsche zijn ook nog helemaal alle weer, maar Plautdietsche die weer te die tijd ook er nog zijn. En zo hier wordt spazieren voor.
Ja, dat is een spaziervoertuig en gleichzeitig ook dan de aard aanbrengen. Ja. Kan vielleicht als je er beziet te zijn, die wordt dan val je lood en dan moet je dan gevierd. That's nicht ein Audi. Dat wordt al met zo leeg, hè? Maar zo hadden ze net nooit gebeurd vielleicht een Audi van je merkt, maar. Ja. Ook spazieren fahren. Aber das hat mir noch einmal, die haben nur ein Piet. Die können nicht alle am Wörn ab, so der eine muss da boven am Piet sein. Dat is dat Piet wat er eerst aan de med assen weer. Ah, dat is een ordentliche Piet. Ja, dat is Haha, hier, dat zijn de jongen. Dat zijn de jongen. mijn onkel zijn eerste huis. Zijn eerste trekker, dat wie op een ganse neer, dat wie een Ferguson. De Ferguson. So deze jongens hier, die lenen zich met zo, dat is het child, ne? Dat wordt aan je dat. Cool. Dat wie nachher nach mijn schwerer aan deze kant. Ja, dat is het smaak. So, Ja. bij de, ik word hier mal oft uittekenen van die. Was dit du? Dat krijg. So, dit is een showbeeld. Vertel ons wat meer van show. We hadden niet veel Ausflug, maar eenmaal hebben we eens gehad, dan voeren we door naar dat we de eindcompagnie die daar warm waren en dicht bij ons door. En daar voeren we dan handje. So, dit weer de ganze show, oder wird het misschien een klas? De ganze school. Okay, so dit werden zoveel showtjes als er weer. So, dat zijn 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 showtjes. Ik denk dat je nog de nationale show aan. Ah, check them all. Dat zijn Nike. Te die tijd, als ik dan een beetje raad weer, dan moet ik maar show gaan, zondag voor show. Nou, we kan je altijd trof niet. Dan nam ik de arts op school en denk aan Boston en had een grote boom aan en had de tomaten halt hem aan de teel zien vieren. Hij reed er nog niet ganz touw, dan had pa nog een beetje aan touw lijn en Dan kun je die showtje. kon je dan die showtje. Zie? Ja. Nou, onze tjenger, die hebben een duilshow. So, deze tjenger hebben niet alle. Die andere hebben meer show, maar lang niet alle. Dat is einer, die is bewaft. En ik weet niet, de hanger weet ik niet weer alle bewaft. Ik kom me te denken, het is eigenlijk een show, denk ik. Ik wil Lothar. Ik kijk immer bewaft show. Ik leg niet meer show. Ik moest me te zinnig, moest ik me show aantrekken, maar mijn ouderen die weer een beetje om. En zo mijn show die weer me altijd clean, zo. Die moesten de topje knutsch zetten in het tjoik. En dan, wanneer ik eens eenmaal thuis hier, dan ging de show. Dat was... Ja. En dat is de eerste tjoik wat we door aan starp dan houden. Ja, dat zal een blaagdag bij ons zijn. Ja. Maar dat werd opgemeerd en dan was ze erbij dat hij erboven uit was. De dag weer, dat je wil weer daar niet, maar daar was ze dan erbij maar eruit. Ah, ja. Er weer niet meer materiaal. Ja. En dan schoft het dan waren. Hebben we er lang bij een tjoikje gehad. So, Peter, dit was du, en du hast die show, du hast al een beetje beter als wat eerst. Die moet gaan zeggen, je was niet, die lampen, die zijn niet ganz bedoeld, maar even zit het al ganz herbst, ne? Die meiden zijn toch wel langer geworden. Ja. So, wat is nu met die lampen? Zijn die beintharder geworden, of zijn die lampen langer geworden? Ja, maar de mensen alle wat dan schumpelt het. Oh, oké, so dat kan nog dezelfde baksen zijn, ja. Zou je iets maar wat dit bedienen? Dat had ik door een oude kolonie op een aard opgesteld. Dat is een beetje een denkmoord van... opgeschreven is dat dan om afhankelijk weer met de reconocimiento van de regering uit hand je dat geschakt, nee? Ja, dat is het fijn. En dan komen de... Nu nachher als wir schon mal dann wohnen kommen, die Waschkompanie door en rijden dat alle smaakt dat even wasch. Hoe ik dat naar huis te? Hast du da gesehen? Ja, ik had het al gezien. Dit staat nu beëindigd op een hof. Dat is niet op dezelfde stad meer gebleven, maar dat is nog helemaal de toffel is nog helemaal de originale, dat is nog helemaal dezelfde.
Und 59 sind da 189 Mennoniten in Bolivien gewesen. Und so das wurde die ganz erste Geschichte von Mennoniten angefangen hat. Wir haben hier noch mehr Blätter, was noch mit mehr erklären, von wo die Mennoniten hergekommen sind. So ungefähr hat diese Geschichte verteilt, wo sie sind angekommen und dann von da, ja, das war da wieder. So die nächste Orte sind angekommen, dann 82 sind Bartola gewesen. Und die wohnen dort bei Montero Hoyo, da irgendwo in der Ambiente, das nicht sehr weit auf von Canadense, Uno, Chorobi, auch Norden von Kotoka. Und so die kamen von Russland, Saskatchewan, und dann von da nach Bolivien. Da könnte wir in die Jentasch, und da wären wat Panasch, wo das kam, und da wären noch mehr andere. So die gründen dann eine frische Kolonie. Und 65, dann kam da noch eine Gruppe, auch von Menno-Paraguay, die nennen sich da noch Sommerfeller, aber die auch von Menno-Kolonie Loma Plata, und die siedeln an bei Niederp. Und Niederp, dort ist von Kotoka und eigentlich am Süden an, irgendwo in 10, 15 Kilometer am Süden an. Da wir ein Dorf, wo der ansiedeln neiden, da wir eine Jesweis, eine Franz, Jesweis, die dort sind noch irgendwo verwandt mit Jün vielleicht noch. Meine Onkel und Tante. Das sind die Onkel und Tante, die wir eine Jesweis-Familie. En ik kan nog helemaal wat van de Jezus. De Fransen zijn al natuurlijk lang dood. Maar wat van de Kenia, Groot-Kenia, die wonen hier nog helemaal in Bolivien. Ik weet niet, als hier een van de Jezus-familie hier in deze verzameling. Kan niet zijn, maar dat is vielleicht niet. En dan kwam de Rijnland. En ik zie, dat is hoe ik zie mini-geschichte aanvangen deed. Ik trok met mijn ouderen ik hier Taub aan. Wir kamen von Manitoba, Kanada, und wir waren Rheinländer, wir wohnten bei Las Pavas. Wir waren in der Kolonie dort bei Las Pavas. Mein Dad war ein von den Prägers dort. Ich war aus den 10 Jahren jung, und saßen an 68, was ich sie noch erstmal nach Bolivien gekommen. Und so, wir waren da, wir kamen mit dem Jet an. Wir waren nicht mit dem Truck 14 Jahre auf Reise. Ich glaube, wir waren mit 5 Jahre auf Reise. So, wir kamen endlich wir kamen mit dem Jet bei La Paz. Von La Paz, da wir ein Fire-Propeller-Plane, das Schmer, das lag vom Motor auf, da wir ein Ola Schmerbrenner. Aber die brachte uns an, das schafft. Ich hatte einmal gehört, dass er ist irgendwo aufgefallen. Und so dort, wo wir sind mit angekommen. Und so wir wohnen dann in Las Pavas. Das ist das Haus, wo ich mir denken kann, wo ich in Portlich abgewassen sehe. Wir haben 9 Jahre auf der Kolonie gewohnt. Da kamen noch mehr Menschen von Kanada. Und in dieser Kolonie, die wir nicht hier gerannt, wir waren von Manitoba, aber die waren Leute, die kamen von Saskatchewan, die Leute kamen von Süden Alberta, von Norden Alberta. Und die hatten alle wen, dass wir mit so ein gemischt, ab Spanisch nennen sollten, Giso. Taub, was irgendwas, Taub, das was wir dann wären. En dat robbelt zich eentje because we hebben ja alle onze dingen, dit is wat we lijken doen, dit is wat we gewend zijn, dit is het beste. En die nobody lijkt vielleicht niet dat het het beste is. Maar dat heeft alle geschafft, maar de kolonie, die staat niet meer, die heet dan Las Pavas. En zo we trokken van Las Pavas, trokken we naar QPC. Dat QPC is hier dichtbij. En dit is de river. Toen meester is al je tijd, trokken door naar Scheintol. Doofjetsen, hoe best u? Die eerst naar Scheintol aangekomen, doof wel oud wirst u, wenn je naar Scheintol kwam, stobbers wel op en zei en stop maar. Dat is 10 jaar. Zeggen die zijn lekker oud, hebben jods entscheid. En zo die trokken ook van Menno naar Scheintol en dit weer van Paurito, van Kotoka, Paurito en daarna naar eens 7 van Paurito. Ah ja, dat zijn compliceerde geschichten worden dan. En zo dat zijn ook wat van de eerste Mennoniten worden dan aangetrokken. En mij wordt verteld 4 families. Stemmt dat? 4 families trokken door aan, er waren een kleine aansiedlung waren gemerkt. Dat waren wat 1000 waren de maand. Peter, vertel ons maar wat van die. Ja, dat
mag ik mijn schwiegereltern nog verdanken dat ze naar Bolivien gekomen dat. Die dan een lintje kant, die vond ik dat dan. Wordt het niet alles jaagt? Maar die zijn nu al waast. De schwiegereltern zijn waar. Ja. So, dit is wat nu die vroeger. Nee, die andere. Dat is het? Nee. Oh, de smakste. De smakste, De ja, smakste, ja. Oké. Ja. Hij zegt, dit is de smakste. En zo die kwam ook dan aan 68, wat die in de thuizen, wat ook hier naar Bolivien kwam. Ja, ik moet terug wat ik verdenkt. Ik 40 kilometer met Pierden bouwen en Pierden trailer ohne vader in de stad. Had ik met de handje meegd. Of dat weer uit weet. Ja, Jacob, die moest 7 jaar schaffen voor zijn. Nou ja. Ik weet niet, dat mij is iedereen, niet? Dan nog maar 7. Nou ja, dan nog maar voor de anderen, ja. Zo, dat is een ziemlich dure prijs te doen. Zo, wat zegt u, 40 kilometer moest u voor om die hem jou spazieren? Ja. Met wat voest je dan? De meeste met Pierden bouwen en Pierden. Dan hadden we mijn vader een bureau die zijdeboot en ingebreid. Dan alle luisteren, dan blijft dat onjuist. De platform met de ohne vader, ohne wat en de stad voor dan. Zo, wat had ze boven staan? Had ze de zet? Kosten. Dat is een kosten. Ja. Die bieden rekensarm zeer veel. Dat weer niet een Audi, ook niet een Mercedes. Ook niet een Volkswagen. Ook niet een Volkswagen. Überdem vangen die lied van ook niet van Mexico aan, ook hier naar Bolivien aan te trekken. En de eerste groep die trok naar de Vrechas, naar Riva Palacio. En zo die kwam van Mexico. En zo die zielen bij Riva Palacio bij Las Vrechas. Zo, wer van jullie in deze verzameling heeft zijn hintergrond van de Vrechas? Dat is niet meer zeer veel. Ik dacht, dat würden meer zijn. Maar die kwamen naar de Vrechas. En dan weer nog meer, die trokken naar een Swift-plan. En zo, die werden van Manitoba, of van Canada trokken die naar Bolivien. Eentje trokken van Manitoba van winkelambiënt. Die trokken op Manitoba-plan op. En eentje die trokken van, loop me eerst wel terug aan. Naar Mexico. Die eentje trokken van Canada, van Manitoba naar Mexico. En eentje trokken van Saskatchewan naar Mexico. En zo, dat weer eentje Manitoba-plan en dan weer een Swift-plan. En zo, wanneer ze naar Bolivien kwamen, die worden van de Manitoba-plan kwamen en Mexico, dat naam zich Riva Palacios. En die worden van de Swift kwamen van Mexico, die trokken ook naar de Las Vrechas, maar die naam zich die op een Swift. So, maar jeder had een älteste zien, een wat älteste, maar die scheren top, want ik de hand voor, ik weet niet hoe die aan zat, nee? Oh, oké, want ik de hand voor, ik voorbeeld, die hand niet in de grenspool door wat het zegt. En zo, voor de meeste van ons, we wilden niet weten hoe de woont abgeven oder aanvangt. Maar die trokken voets met veel grotere groepen als naar Bolivien, als wat die andere alle deden. Ik had geen idee hoeveel van Mexico zijn naar Bolivien gekomen aan de laatste jaren van de 60 jaren en de 70 jaren. Er zijn vielleicht paar duizend zijn aangetrokken. Wist u dat er een paar duizend aangetrokken naar de Las Vrechas van Mexico? Zo, en die 5 kolonieën, wat dat zijn meer als hoeveel duizend? Meer als 10.000. Ja, ik weet dat ik had het gezien dat de Riva Palacio alleen zijn over 5.000 mensen. Dat is de laatste kolonie in Bolivien. En de andere koloniën zijn al een beetje kleiner, maar ik geloof die dat bij 10.000 van ongeveer zijn. Nog een kolonie wordt aanvangt, Las Piedras Uno, dat is bij Santa Rosa Rasara. Die kwam, dat waren ook niet van Lacrete, Alberta, Noord Alberta, kwam van Worsley in Lacrete kwam die. En zo maar die konden Engels, en die hadden niet slobaksen. Die hadden drabijn gebruikt in die. Maar het waren ook die stammen ook van de Oeknier her, maar die hadden een ambacht genomen, die kwam van
Viele von denen die kwamen van Saskatoon, dat is nu in Saskatchewan, weer naar Lakriet getrokken en Worsley getrokken, en van dort kwamen die naar Bolivien. En de Las Piedras dos, die van je gaan, dat is van door. Nu zijn die naar Tres Cruces ambiënt zijn die getrokken, maar dat is die zal je storm wat we dan gaan trekken, de eerste val naar Santa Rosa la Sara. En dan trokken van Belize. Aan de 74 zijn die van Belize naar San Jose, de Nueva Esperanza Colony. En zo, Peter Bowman is hier. Peter Bowman, wat oud wirst du, wenn je de hand tragt? Bij die wat 2 jaar. Zo dem denkt niet zeer veel. En hoeveel tragst die even Marifa even geslapt haben, weet ik niet. Maar die kolonie is al ziemlich zeer oud. En die is er bij San Jose. Die willen maar van mensen wegdragen. Die deden een goede arbeid. Die ging dan al een zoekboon van Santa Cruz naar Brazil en die ging daar San Jose daar. Dus die ging met een zoek ging dat tevoren. En de 3 tijd worden die gaan kunnen met een Außenvorricht die ook gaan kunnen voeren. Maar evens niet. Te die tijd je voeren alles bij zoek, niet zo? Ze doen je bloed zoek. Die kan het niet anders als we am zoek voeren. En dat is wat die door aanzielen leiden. En zo zeer veel zweet en bloed en troon wat dat ook gekost hebben. Aan de ene dag dan kwamen die naar de Belize kolonie aan. En zo die kwamen van Canada naar Mexico, naar Belize, naar Bolivien. En zo dat is waar die van hier gekomen zijn. De Belize kolonie, die is hier van hier 60 kilometer af, vielleicht 50, 60 kilometer af, waar de Belize kolonie is. En die komen van Belize. En de 89 van Campo Chihuahua aan. Want hier zijn het lied van Chihuahua. Wanneer ik deze datumsartig had, dan zeg ik me, ik wil die wel niet ändern. Maar dit is wat ik me had nu geforst. En dan die vangen door aan. Zo dat is ook helpt ook niet geschikt. Die zijn ook van Canada naar Mexico naar Bolivien. En dan van de Vrechas zijn die naar Campo Chihuahua getrokken. Die zijn niet van uitland gekomen. Die zijn van de Las Vrechas. Die ze echt dat verstaan hebben. Die werden de regelen dat te streng. Die kochten zich, die werden 3 rampels breiden. Enrique, best u hier nog? Dat is zich al weggevoerd. Maar Enrique rampel zijn grootvader. Kloos rampel. Waar best u kloos? Hoe oud wirst du, wens je naar Campo Chihuahua trok? Du wirst 29 jaar. So du weet, es stimmt dat, er werden 3 van die onkels, wat dat rot om 3 melk. So 2 onkels zijn niet voor dat. Nou ja, dat had ik me denken kunnen. So, wat ik wil zeggen, er werden 3 rampels breiden. Dan wordt stem met stem. Oké, dan hebben we het nu einig. Hè? En zo die trokken de hand en die moeten dat rood omdraaien. Ik wil nog meer vertellen van waar de evangelische kerken gaan aangevangen. En onze nächste red. En deze geschichte, ik heb daar waar terugnemen. En zo, Rio Verde, die zijn ook aangekomen waar. En tiental-kolonies, zou ik vielleicht liever zeggen, die komen van de Rio Verde, Paraguay. So die zijn van Canada naar Mexico, naar Paraguay, naar Bolivien, dat die getrokken. En zo, dat zijn ook hier. En zo, die wonen van de Rotonda dorp op Eik, die wonen daar voor ongeveer 100 kilometer verlengd aan de andere kant weg. En die vangen aan 97, vangen die door aan. En zo, dat kan je zijn van wonen richting die men niet alle zijn opgekomen. En dat is het laatste beeld wat ik ga. Dus ik word op de nächste reden word ik nog meer van meddelen. Maar ik ga nog maar bloos grote avonds nog maar een klein beetje hier reden. Dus nu aan de 2022, dat is nu 3 jaar terug, dan werden er 124 kolonieën
en Bolivien. Hoeveel de krijgt nu zijn, weet ik niet. Maar so ik ga nu hier nog maar vielleicht 10 kolonien vielleicht erwähnt. En so al die anderen, die komen dan loter. En dan zijn de kolonien aangevangen, wo de kolonie die weer te vol. En so die kaufen zich nog een loonstek. En dan trokken mensen uit de kolonie. Er zijn hier de meeste van de nieuwe kolonien komen daar uit. Die komen niet van uitland in de kolonie erin. Die wassen hier op. De Mennoniten, als je dat bekend, dat er zijn veel meer familien, een kleine familie zijn 8. En vandaar nog wat 14 eromzoven. En so er zijn vele zijn families. En dan beschakt het al goed. En so dat is voor onze Verstellung. Peter, hast du noch irgendwas mehr zu sagen? Ja, ik had juist bevierd van de Fahrenheimer, die dans daar zeer bedanken nog onkel Nicolai Kircher, dat we een predigen. En die deed aan de jugend door rijk bij elkaar te de tof. En dan kwam een oudste van Paraguay en maakte dat voor die. Maar dat we in de school en we hadden daar 3 dorpen, 1, 2 en 3. En dorp 2 dat we voets aanleggen aan 1. En door we in de school en door hadden we dan allemaal de kwijt met onkel Kircher bedankt ons door. Dat we ons zeer veel weet. So je komt van Paraguay van verschillende kolonien, maar hier kun je van top arbeiden. Ja. En so zo'n dingen als dat, zo'n dank afgeven, dan hast du am Himmel bedankt, hast du, wenn du 8 Jahre wirst, nicht? Aber den Dank noch Lothar aufgeben hat auch ein Wert. Ja, en daar hadden we ook nog een kraanhuis in Tres Palmas. Dat hebben ons ook veel jaar gedaan, ja. Ja, so die heet Chorobi, die krankenhuis daar, niet? No, Nee? in Tres Palmas. Oh, in Tres Palmas? Ja, Okay. dat we, ze zei, ja, nemen dacht ik, wie dat dan. Oh, dat was, okay. En wie dan als Kenia, wie gerande dan allemaal. Schrots even nog aan snobber, die had bananen dat we dan zo wat gerust wat gitten. En dan maakte sirup van kanja, van sakaroe en dan nog een pastellen, weet je, nanenzolen. Dat we ook schijnen dat we van dat wat de afschapen, die maakte nog een taart daarvan. Oh ja. Maar dat we hoort dat we. En dan ging je weer, vangen we dan alles uit de hoofd wat wild weer, dat we schmijt alles schijn. Oh, dat je zei, niet? Want jij zei dat je het ook, niet? Dat we willen wat Java en dat we een soort stuk dat we zeggen, krijg je snudelen, hangen die daarop. En man, die passen 3 keer dat schmijt schijn. Ik dacht, nudelen moesten gemerkt. Waar? Ik dacht, nudelen moesten gemerkt. Die plakken niet van de bijn. Die plakken van de bijn, ja. Zie, dat is wat van de recht land we gaan. Er wordt eens wel gereed van Israël dat we maaltje hannig. Waar hier doen we nudelen van de bijn plakken. Wie hier je dat? Dat we am Anfang. Nu nervt dat niet meer. Dat is niet meer. Allemaal. Zijn er nog ergens met vrouwen nog voor? Ja. Ik kan niet voor die alle reden, maar ik kan van onze groep reden, de Rijnlander, dat die vroeg, waarom trokken die van ondersteunen, waarom trokken die hier, wat is de oorzaak waarom die hier gaan trekken deden. En zo, ik kan bloot zeggen van de Rijnlander, die in Canada, we alles, de scholen waren zeer, zeer Engels, en dat ging alle om Engels, ging bozig nur Engels nog. En meine Eltern, die wollen haben, dat we zullen kennen, dat we onze Duitse spraak hielden, en dat we onze Duitse cultuur hielden. Want mir wordt immer gesagt, dat wanneer je die spraak verliest, dan verliest je ook en je wisselt van die cultuur. En ik geloof dat ook dat het stemt. En zo dat is een van de oorzaken. Maar ik zie dat op een lot aangeworden, dat is mijn vader zijn oorzaak. Maar viele Menschen, die de hand tragen, die tragen niet aan dat die een betere scholen hebben voor het jaar. Die tragen de hand dat die meer controle hebben over de gemeente. En zo de meeste, wat ik me wil te zeggen, die tragen hier aan, wilst die kunnen de mensen beter controleren. En ik persoonlijk, ik zie de zeer de jen, wilst we leven, naar de Bijbel, ik las in de ganz kort, ik heb hier een krijg voor, we leven onder Christus controle, niet onder älteste controle.
Aber die meeste die trokken hier aan, die wollen van jaar weg, wils viele van die trokken dat evangelium uit de steg. En naar het tweede gebod nou, daar zegt dat hij wordt dat Plautdietsche redet van de heimzoeken der Väter misset had. Ik weet niet wat het heimzoek. Hij wordt die bereizen. Ik geloof niet dat dat een zeer positieve toon heeft. Op vertreden bij de 4e generatie. En zo dat komt endlich een vloeg op. Mensen werden het evangelium gaan gaan. Die zijn dat af en trekken de voet. Die brengt een vloeg met. Maar aan de 3e en 4e generatie. En ik geloof, we zijn nu bij de 4e generatie. De 4e generatie, dat is nu Eva. Nu komt dat evangelium terug, ja. Of er nog voor kolonieën zijn, voor een nu nog weer trekken doen. Ja. Er zijn nu nieuwe kolonieën aangesiedeld in Peru en ook in Colombia. En er zijn ook sogar, deze mensen wat je mij kan vanuit, die willen naar Afrika trekken. Maar dat heeft niet geschaft. Die willen naar Suriname trekken, dat heeft ook niet geschaft. So, nu is het evangelium bij hier. En nu zijn er ware mensen die gaan weg van het evangelium. En zo, die kan de mensen niet meer controleren. Die worden maar eenmaal de ene entscheidungsmerken. En zo, daar zijn die zeer angst voor. En zo, ja, er zijn kolonieën in Bolivien, die zeker nog land en andere landen, waar die kan naar ihre Meinung midden en vrede. We hadden eerst allemaal, ik trok met mijn ouders ook nog naar QPC, wanneer ik 19 jaar oud was. En zo de jugend, die zijn de ouders niet allemaal alles wat aan je jugend vertaald wordt. Maar aan je jugend wordt vertaald, door bij de break door, bij Rio Grande, door lijkt voor een soort gewoon niet geven. We reden dat als een sport. Want we wisten ook dat de soort gewoon op de QPC ben weer. Maar we op sport hadden, toen sport zeiden we, dat bij de break, daar kan de soort gewoon niet geven. Maar die we hier al eieren de Mennoniten zijn, so dat we niet slaan. Maar den komt als de zeer en wat van Jurschen daar is, den nog helemaal door. Ja. So hij zegt aan de 56, dan hij denkt zich dat met Wilson voorbij voeren en die trokken naar Bolivien. En zo dat we die zegt aan de 56 en van hoe kwam die, zegt u? Dat kwam van Loma Plata. Hast u de antwoord van je dag? No. Aan 54 jaar, die deden met Piet van Junenbankje van Verne. Ah ja. Ja. So, hier zijn nog alle geschichten gemaakt, wat we niet alles 100% gaan topieren. So, daar kan nog alle nog meer geschichten gemaakt zijn. Maar van de 56, daar kan me niet denken, wer het dan is, wo die zijn wie zijn die dat? Wie worden die dan? Du wirst maar als so wie worden die de Arschuld? Ja, dat heeft zich iets niet zo fijn, maar wie verdenken die dan niet? Wat ik dan alleen maar zeggen. Herman. Dat moet dan nu zo zijn, aan de 55 zijn de eerste Mennoniten in Bolivien van Paraguay. Dat is voor wat we gaan gevangen, ja. Van Verne. Wo zijn die dan aangesiedeld? Ja, dat juist wat we hier van reden, ja. Trispamme? Ja, de Verne helemaal. 152? No, 54. Ah ja, ja. Zie. Bij mijn moeder er zijn 72 geboren, dus hier in Bolivien geboren. Dat is nu 52 jaar, wordt niet 53. Ja, dat is in Las Vegas als die geboren, ja. Ja, die worden dan al 70, of 70 jaar, dan zijn die al hier was, ja. Zie, ja. En zie, alle van deze dingen, die mochten niet 100% stemmen. So, neemt dat niet toe, dit heeft dan een beetje een overblik. So, bueno, ik geloof ons titel als afgerond. En zo, ik geloof we worden juntjes maar laten koffie drinken en kijken waar houden wanneer je wil. Maar ik geloof we zullen, om je ver, geloof ik, zullen we een handklaartje geven, daar heeft zich zeer